Sociale media hebben het mogelijk gemaakt om snel en makkelijk met heel veel mensen in contact te komen. Mensen die we anders nooit zouden hebben leren kennen. Mensen kunnen elkaar bereiken via enkele muisklikken. Maar het is ook meteen een van de grootste valkuilen van sociale netwerken. Sociale media vormen een afspiegeling van de maatschappij. Jong en oud, realist en extremist, superdom tot superintelligent. Alles en iedereen is vertegenwoordigd, maar er is wel een belangrijk verschil met de realiteit. In het echt groei je op in je eigen milieu, in een bepaalde omgeving, met je eigen soort mensen. Je leert de normen en waarden binnen je groep kennen en je leert een netwerk op te bouwen om ruzies op te lossen. Je probeert uit de problemen te blijven, bijvoorbeeld door niet om te gaan met slechte mensen. Als je mensen ziet die bijvoorbeeld drugs gebruiken, crimineel zijn of baldadige dingen willen gaan doen, dan kan je jezelf daaraan onttrekken. Je probeert alleen in de goede buurten te blijven en je niet te bemoeien met andere mensen. Zo kom je niet in contact met de slechte mensen en het gespuis dat hier op de aarde rondloopt. Op internet gaat het anders. Sociale media vormen als het ware één grote achterbuurt. Het is alsof je in een zeer slechte wijk op een openbaar marktplein staat. Zodra je wat zegt, hoort iedereen het en beginnen ze je aan te vallen. Iedereen bemoeit zich ermee zonder te weten wat er aan de hand is. Ze roepen door elkaar, ze begrijpen niks en ze beginnen te schelden en te dreigen. In het echt zou dat echt belachelijk zijn. Je moet er toch niet aan denken dat als je een opmerking maakt, er opeens 1000 mensen in je woonkamer staan. Het gebruik van sociale media moet geen doel op zich worden, maar ik weet dat het heel moeilijk is. Neem bijvoorbeeld Twitter. De voordelen zijn dat je makkelijk met bedrijven in aanraking kan komen of even snel iemand een berichtje kan sturen. Maar ik denk dat de nadelen veel groter zijn. Ruzies kunnen heel makkelijk escaleren. Je communiceert in korte zinnen, zonder enige context. Dat kan alleen maar voor ruzie zorgen. Mensen begrijpen niet wat je zegt. Zeg je iets over de politiek, dan krijg je te maken met de tegenstanders. Zeg je iets over moslims, dan kan je te maken krijgen met honderden Marokkanen die jou uitmaken voor racist. Zeg je iets over sport, dan krijg je te maken met hooligans die misschien wel geweld tegen jou willen gaan gebruiken. En al die haters, al die mensen die meedoen, alle mensen die zich ermee bemoeien, hebben natuurlijk ook honderden tot duizenden volgers. En die gaan zich ook daar weer mee bemoeien. Als je een ruzie hebt op Twitter, dan kan het zich verspreiden als een olievlek. Eén klein dingetje, wat eigenlijk niet relevant is, kan zomaar ontploffen op Twitter. Facebook betekent vooral privacy-schending. Je wordt kwetsbaar, iedereen weet alles van je, je naam wordt openbaar. Het heeft invloed op je leven. Het kan schade opleveren. Waarom willen mensen dat? De meeste mensen zijn dol op Facebook, maar het levert ze vooral spam en zelfverheerlijking door moraalridders op. LinkedIn is het zakelijke broertje van Facebook, vooral gebruikt door werkelozen. Het levert ze niks op, behalve spam en nutteloze aanbiedingen van recruiters. Natuurlijk zijn er ook mensen die wel voordeel hebben, maar zij hadden sowieso al voordeel, omdat ze over een netwerk beschikken. Mensen die daar niet over beschikken, zullen dat ook niet krijgen op sociale netwerken. Om eerlijk te zijn vind ik de nadelen van sociale netwerken veel groter dan de voordelen. De ruzies, de escalaties en de ellende, het is het allemaal niet waard. Daarom heb ik een aantal belangrijke tips. Als je jonger bent dan 16, blijf dan helemaal weg van sociale netwerken. Er zijn ook al wetsvoorstellen in de maak om dat te realiseren. Nee, word nou niet meteen boos, ik wil het niet gaan verbieden, maar ik vraag je wel om na te denken of sociale netwerken wel zo waardevol zijn in je leven. Een onbezonnen jeugd zonder haat en pesterijen is zoveel meer waard dan de contacten die je op kan doen op sociale media. Zorg ervoor dat je zo lang mogelijk anoniem blijft op het internet. Ik had op een gegeven moment geen keus meer. Ik heb een boek geschreven en haters gingen mijn naam publiceren. Maar als je die keuze nog wel hebt, zorg er dan voor dat je gewoon anoniem blijft. Maak dus ook geen gebruik van Facebook, want daar moet je je echte naam gebruiken. Het voordeel van een anonieme nickname is dat mensen hun haat richten tegen je alter ego en niet tegen jou persoonlijk. Ze kunnen je dan ook helemaal niks maken. Gebruik sociale media als entertainment. Je kan ook YouTube-video's bekijken zonder betrokken te raken bij allerlei ruzies, zonder je te bemoeien met zaken die jou niks aangaan. En wees ook eens gelukkig met de contacten die je op kan doen buiten de techniek, zonder technische hulpmiddelen. Het is veel beter om gewoon vrienden te maken in het echt dan de hele dag naar een telefoonschermpje te staren. Sociale media vormen voor iedereen een uitdaging. Niemand weet precies wat er aan de ruzies en de andere nadelen gedaan kan worden. Niemand wil zijn verantwoordelijkheid nemen. Ook ik zit met een dilemma. Wat ga ik doen? Wat ga ik behandelen? Ik zal natuurlijk een aantal grote ruzies van grote YouTubers kunnen behandelen en mensen wijzen op de consequenties van hun gedrag. Maar dat heb ik al vaker gedaan. Dat schijnt niet echt te helpen. Ook kan ik mensen helpen bij het interpreteren van bepaalde zaken, zodat ze ruzies kunnen oplossen met het verstand in plaats van met scheldpartijen. Maar het is heel lastig. Zitten de mensen daar wel op te wachten? Willen ze wel horen wat ik te zeggen heb?
Eén ding is zeker, als sociale media zo'n rotzooitje blijven, dan zullen de voordelen verdwijnen als sneeuw voor de zon en zal de overheid zich genoodzaakt zien om het vrije internet aan banden te leggen. Als ik destijds had geweten hoe belachelijk dom en asociaal de meeste mensen zijn, dan was ik nooit aan sociale media begonnen.